Ik kijk even. Volgens mij moeten we even een baan vrij maken. Want we hebben daar straks al onze mini-oren dansmariekes gehad. En je wordt hier heel even vanaf, want hier komen de dansmariekes. Dus je moet even van de trap af. En even vrij auto. Dus een beetje opzij. We maken even een baan vrij. Want wat zin voor trots op ze. Probeer even contact te krijgen, even een baan vrij. Dames, staat je er klaar voor? Dan wil ik, dames en heren, uw aandacht voor onze junioren dansmariekes van de Kronkeleren.
Wat heb je wel goed gedanst. Echt, complimenten. Uiteraard hè, is dat allemaal onder leiding van, hoe is ze nu naartoe gerend? Zoe. Even onder leiding is het natuurlijk allemaal aangeleerd hè, met onze jubilaris. Zoe Wolter is uiteraard. Dames, fantastisch goed gedanst. Ik denk dat Geert wil drinken, niet? Morgen deze twee dames in de buurtenmars als avondmars, zodat ze lekker gaat kunnen gaan drinken. De junioren dansmariekes van de Kronkelegen.